Hatsa. Een feestelijk moment van de morgen in Oudkerk. De klokken van de Pauluskerk in het dorp binnen wet te jaren. De oranje weken wie het stil, omdat het ophingsysteem verrotte wie. Toen wij dat goed bezagen, toen lagen de roestbrokken van de beugels, die lagen op de grond. En toen hebben we dat nog een keer beter besjoen en we zeiden van, dit kan het meer. Ja, het was een goed ministerie. Je moet lezen de blokken nog. En dan kun je zien dat er gewoon een grote happen uit hebben. Wie morgen, dan koest er gewoon met de vinger bepaalde plakken indrukken. De klepel, wat ik ervan jaren, dat mechanisme weer haast helemaal troslieten. Dus ik denk dat binnen een hier dat ding ik op de groenlijn. De oude constructie is met hulp van een kraan naar onderen takelen. De renovatie had een ton kosten. Maar het dorp is blij dat de klokken het weer doggen. Toen dus net die in wat er was zijn, goh, wat is het eigenlijk stil. Hè? Ja, we jaren net meer hoe laat het is. Dus ik ben blij dat het weer doet. En de echte kenners kunnen het verschil jaren. Klinkt vol liefelijker. Want de klok die slingert meer heen en weer, geeft maar een lichtere klepel, maar hij slaat er toch oorst zien aan. Oor sloeg het geloerd dier. Dat had je net in de gaten, want je weet net beter. Maar nu is het een warme loer, het trillen wat langer terug. Ja. Dat is echt een vooruitgang. Ja, een historische vooruitgang. Hè?